Wat we helemaal in het begin hebben gedaan in 2006, toen hebben we met 10 scholen samengewerkt, met groep 3-4 tot en met groep 5-6. En daarin hebben wij groep 3-4 bijvoorbeeld gewerkt met drijven en zinken. Kinderen moesten eerst ontdekken wat drijft en wat zinkt. Ze moesten eerst voorspellingen doen. En toen bleek dat we daar iets in hadden gedaan bij die voorwerpen waar ze moesten testen. Hadden we een krijtje gedaan. En wat blijkt nou? Een krijtje drijft eerst, dan neemt het kennelijk vocht op en dan zinkt het naar de bodem. Nou, en dat was werkelijk zo spannend. Dus toen kinderen dat moesten navertellen aan het eind van de les van wat ze hadden gedaan en wat ze hadden ontdekt, was dit wel het meest spannende. En toen liet de juffrouw het weer nadoen en toen bleek dat de krijtjes die ze weer in het water deden, die bleven niet drijven, die gingen allemaal gelijk naar de bodem. Dus toen moesten daar verklaringen voor gezocht worden. Nou, en dan merk je dus dat kinderen ook zeggen, ja maar juf, hij heeft misschien al water opgenomen, dus deze zinkt meteen naar de bodem. Nou, en dat vind ik gewoon geweldig. Dan krijg ik gewoon een warm gevoel was, kinderen aan het denken zetten, met elkaar in gesprek laten gaan over zo'n belangrijk thema als drijven en zinken. Wat ze later in het voortgezet ook weer krijgen bij natuurkunde. Maar in groep 3 kun je dit soort dingen eigenlijk al doen. En uiteindelijk hebben ze gevraagd, ontwerp en bouw een boot waar 30 knikkers in kunnen. Die 30 knikkers kan vervoeren. En dat hebben ze ook allemaal gedaan. En uiteindelijk kwam er een jongetje met een... die moest dan uitleggen, de boot die werd gepresenteerd. En een van die leerlingen die had toen een heel verhaal over waarom het gat in de boot, wat ze hadden gemaakt, waarom het een klein gat was. En hij vertelde dat gat is zo klein, want, en dan had hij allemaal beweging bij, als het stormt op zee, dan regent het ook vaak en dan komt er heel veel water in de boot. En dan wordt de boot zwaarder dan water. En dan gaat hij zinken. En dat willen we niet. Zo heeft hij het ook verteld. En toen vroeg de leerkracht, en wat weet je dan over drijven en zinken? En dan gaat hij nadenken en dan zegt hij van, sommige dingen, hele lichte dingen, die zinken soms. Bijvoorbeeld een paperclip. Terwijl andere dingen, hele grote dingen, bijvoorbeeld een boot, die blijft gewoon drijven. En dat is de verwondering en tegelijkertijd de nieuwsgierigheid van, hoe is dat toch mogelijk? En dat komt gewoon zo uit zijn brein en je ziet het in zijn ogen. Ja, ik vind het fantastisch. Dus als je kinderen de ruimte geeft en als leerkracht ook ziet wat kinderen weten en kunnen vertellen, dat vind ik gewoon fantastisch. En ja, daarom vind ik onderzoeken en ontwerpen heel belangrijk. Om kinderen de ruimte te geven, om ze kritisch te laten zijn, om ze creatief te laten zijn en ook zelf vertrouwen te laten ontwikkelen over wat ze allemaal kunnen en kennen. Dus ja, dat is WNT en dat is onderzoek en het werk leren.